Het is feest bij Vocal Band Flashback, want de groep werd 20 jaar geleden opgericht door onder andere Marlies en Mirjam. En om dat te vieren komt er op 25 oktober een grote jubileumshow. Daar hebben ze uiteraard heel veel zin in. Zeker weten dat we daar zin in hebben. We hebben eigenlijk nummers van vroeger en nu samengevoegd. Dus ik denk dat ook voor oudleden als ze komen, allemaal komen, een feest van herkenning is. Het ontstaan van de groep komt mede door het verdwijnen van een andere groep. Nou, we zijn begonnen vanuit Local Heroes. Dat was toen een project. Dat stopte, toen zijn we Flashback, we wilden verder en toen hebben we een koor opgericht. Daar werd ook om gevraagd, gaan we nog iets doen, gaan we nog iets doen. Dus. En in 20 jaar doe je heel veel samen. En ken je ook zeker heel veel hoogtepunten met elkaar. Ja, ik vond de shows in het Scheldetheater vond ik wel fantastisch. Van het Ledel-theater ook. Dat is dat heeft een ziel, dat theater. En daar hebben we ook nog gestaan. Ja, daar hebben we ook gestaan. Dat ben ik nou alweer vergeten. Dus ja, we hebben zoveel leuke projecten ook gedaan. En we hebben ook zoveel mooie dingen mogen doen voor goede doelen en zo. Dus ja, daar zijn we eigenlijk heel trots op. We kennen elkaar al heel lang. En laatst zijn er, een paar jaar geleden, zijn er ook een aantal nieuwe mensen gekomen. En die nemen we ook gewoon op in de groep. Als een warm bad wordt het meestal ervaren. Ja. En we hebben ook wel eens een keer een heel weekend met elkaar gewerkt. En dan bleven we overnachten. In Breskens was dat. En dan deden we zang en choreografie en 's avonds lekker feesten. Ja, dat is echt een beetje familie. Maar hoe verlopen die voorbereidingen van de jubileumshow nu eigenlijk? Ja, soms is het rommelig en soms gaat het hartstikke goed. Ja, de ene keer hebben we een dirigent en de andere keer hebben we geen dirigent. En dan doen wij het samen. Dan doen we choreografie en dat gaat hartstikke leuk. En de leden zijn heel enthousiast. Maar ik vind dat dat ook het grote verschil is van andere koren. Wij doen echt heel veel verschillende posities en we werken echt met choreografieën. En dat is echt leuk. En dan komt dat nog meer over.